Het is 7:05, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Het eerste leerpaai van Nederland is vanmorgen in Friesland. Om kwartier voor 8 zegt Jan Harmen Oosterman van Oude Harske het eiken lezen in de stik Bouwland, dicht bij zijn wemplak. Ik kwam hier van de morgen rondrijden. Ik zet de fiets daar in de daan. En ik ren het land in en er komen een paar vogeltjes op, het wild. Maar dan komt ik een wij hier, het is omkreeg, dan komt een wij die mooi stiekem voort. Zo wat zien er weer in, wat leeg wordt lang voor je. Ik denk, nou, daar mag ik wel even een loopje op doen. Dus ik doe samen lopen. Ik doe samen lopen rond. En dan weiter. Het eiken zelfs leidt al net meer in het nest, maar veilig in een bakje bij Oosterman thuis. Kleer van transport naar Ljouwert, om daar later te worden op het provinciehuis. Nou, hij zingt als een baksteen. Is hij vers of is hij niet vers? Hij is kakelvers. Oosterman wie krijgt op tiert met de eerste eiken. 2 uur later water ek een leerpaai voen bij Kolm. In totaal mij er deze mannen 4.939 aaien zocht worden. De EVT van Skilge stapt naar het Europees Hof. De rederij wil derde concessie onvjochtzie die doeksen kregen het voor de 14 tussen Haas en Skilge. Juist wies de minister Schultz van Hagen de concessie voor de 14 naar de waterlanden definitief ta onder de rederijen Doeksen en Wagenborg. Daar trok Fisket de EVT achter het net. Toch in de directie van de eigen veerdienst de Schelling van plan om eind maart uit te varen met het nieuwe schip de Spathoek. Tegelijk stappen ze naar het Europees Hof om bezwier te maken. De EVT vindt het termijn van 15 jaar voor een concessie net eerlijk. In het VARA-tv-programma De Ombudsman kundigen oppositiepartijen juist doen vragen te stellen door de kwestie. Zij vinden dat het Riek de nieuwe veerdienst van de eilanders te vol het werkt. De politie heeft in Noordhorn in Greensland 2 inwoners van Boetenpost aangehouden. 2 broers van 18, zo'n aantal jongeren daar maar een gaspistool bedriegen hebben. Het zusje van de verdachten hier al een skoft spul, maar de jongeren die bij haar op squallen zitten. De broers helden een verhaal in Noordhorn en skeert een peker in de loft, maar op een echt pistool lieken. Voorzitter Wiebe Wieling van de Frieske Alversterrenvereniging krijgt de Frieske Passenprijs 2012. Beste mensen, ik heb geen goed nieuws. Wieling wint de prijs voor zijn omgaan met de passen bij de Alversterrentocht die het begin dit jaar net trok hier. Ik hoor daarbij, nevens de jury, het midden houden tussen hype en realiteit. Maar het tak kennen om Wieling worden ik de orenbestuursleden en vrijwilligers eren. De Zwarte Cross van Blijen hiet tenai de Vrije Cross. Dat heeft de organisatie van de media bekendmaken. De naam van de cross moest verloren worden omdat de organisatie van de Zwarte Cross in het Gelderse Lichtenvoorde dat woer. Dat festival is maar dik 150.000 bezoekers, het grootste motocross-evenement van Europa. De motocrosswedstrijden in Blijen werden toen 2012 georganiseerd. Maar het verpleegsen van een relaishuisje met een gewicht van maar liefst 36.000 kilo is het officieel begonnen bij de onlist van de Heerkom Ljouwert. De gigantische takelklus kostte meer dan een uur onttarrieding. En wie nodig om rond te meiden voor de onlees van een aquaduct dat de nieuwe Roenwei met het centrum van Ljouwert verbinden moet. Door de operatie is er dit weekend geen treinverkeer mogelijk tussen Ljouwert, Snits en Haas. Een relaishuis coördineert de seinen, zeg maar, als er een treintje aankomt dat het wel veilig gebeurt en dat hij veilig over de spoorbaan naar Haas of naar Starum kan rijden. De treinreizigers op die route binnen Joert met de bus naar haar bestemming bracht. Het hele traject van de nieuwe Heerkom Ljouwert moet door 2 jaar klaar wezen. Sjoerd Hamburger is een van de roeiers die het bij de Mali 8 voor Nederland meedoet aan de Olympische Spelen in Londen. Dat het roeiboen juist definitief bekend maken. Die had er een van oude bekeerd die Fjouwerlien ik maai aan de Olympische Spelen in Peking. En toen roeide Hamburger in de skifklasse, maar helle daar geen medailles. De selectie is op mij beroemd van de goede prestaties van Hamburger bij de verneemde boat race tussen de Engelse universiteiten van Oxford en Cambridge. De Olympische Spelen in Londen beginnen aan juli. Het waren er nog. Vannacht is het droeg en het wordt 6 graden. De komende dagen bloot het droeg maait iets waar, maar geregeld zinnen, hoe is temperaturen van 11 graden en nachts een graad als 2 rijden. En dat is via deze kwartier. Je kan je dadelijk zien naar Heer en ik meld bij mij meer Fries Nijs, hazes om 6 uur.